Dank u wel voor het hartelijk applaus. Tijd voor onze heel mooie airfryer. Onze wedstrijd. Ik roep dan ook mijn bevallen assistenten, niet Dimitri, maar wel Leni op het podium. Leni, kom erbij, jonge dame. Een hartelijk applaus voor mijn bevallen assistenten. Die natuurlijk de winnaar vergeten mee te brengen is. Het papiertje ligt daar, Leni. Plankenkoorts, waarschijnlijk. Dankjewel, Leni. En onder zijn applaus, wie komt op mijn zadelijk op? Leni, hou nog even spannend, hou nog even bij u. Ik wil het nog niet zien. Weet jij wat een airfryer is, Leni? Leni zegt gisteren, ze weet het niet. Zou je nou willen? Ze ruikt al in. Maar het is niet voor u, maar het geeft aan iemand die uit de zaal. Kunt u mij op een bevallige manier dat geven, dat papiertje? Dank u wel. Leni, je hebt daar toekomst. Spannend, spannend. Ik kan al zeggen dat alle mannen al uitgeschakeld zijn. Dat is ook logisch. Dus kijk niet te veel naar de kinderen. Maar ik bedoel, in vergelijking, vroeger, nu. Heb je geen foto bij van u als baby? Nee, dat is goed. Dus is een mevrouw, dat weten we al. Ze heeft ook een voornaam, dat weten we ook al, Anne. Dus alle Annen zijn er nog bij, alle Annen vallen af. Wij kunnen ook al zeggen, Leni, dat ze hoeveel foto's juist had? 21. Sterk, sterk, sterk. Je zou bijna denken dat er een paar kinderen van haar bij zitten, natuurlijk. Rest mij op de achternaam te zeggen, dan mag die mevrouw naar voren komen onder een dadelijk applaus aan Schoeter. Ja. Anne, je mag naar voren komen. En baby Florian is herstaan. Dat baby Florian zegt op dit podium. Dit is de airfryer. De handtekening zit ergens in doos 3. Ja? Ken je dit? Anne, ken je dit? Nee. Goed, goed. We spreken 5 data af. Ik kom je kookles geven en dan gaan we lukken. Maar druk nog mee te nemen. Of laat het hier in de coulissen staan, dan kun je niet. Nee. Ja, nu. En we gaan het daar zetten. Dat is zo, dan voor het applaus aan. We zijn bijna aan het einde gekomen. Dimi is al lang aan het einde gekomen, zie ik. Ik heb eindelijk een tekst teruggevonden die hij voor 1 april weggestoken had. 25 bladzijden. Ik heb dus alles moeten improviseren. Wij moeten toch nog even iemand, een koppeltje uit de zaal halen. Ik kan ook uitleggen waarom. Ons laatste nummer wordt namelijk de musical. En dit jaar was het echt een enorme opgave, vooral wat kostuums en kledij betreft. Gelukkig konden we rekenen op iemand, want ze was niet alleen. Haar man was daar super in, heb ik gehoord, en ook haar kinderen. En ze heeft al deze kostuums die jullie zelf eens gaan bewonderen, allemaal zelf eigenhandig gemaakt. Een applaus voor Mieke. Kom maar op het podium. Ja, ze zeggen het heel hard niet, hè. Die man is 6 maanden, en gehoord goed, 6 maanden, zijn vrouw bijna niet gezien. Bedolven onder stof. Mieke, de trap is daar. Val niet, hè. Heel snel een applaus. En Bart. Ik ben blij aan het podium, ik hoop dat Bart ook.
En echt de laatste 6 maanden, als die met het idee kwam, dat was in eind augustus, begin september. Nee, mei vorig jaar, om de musical die we niet noemen te gaan spelen. Toen heeft Mieke gezegd, eindelijk. En Bart heeft gezegd, het is niet waar. En nu staan jullie alle twee, en de musical is af, en de kostuum is af. Waarvoor dank. Ja. Het resultaat kan ik nog niet tonen en de naam mag nog niet zeggen, maar we zijn nu zeer, zeer erkentelijk. De school, de danseressen en straks ook het publiek. En we geven jullie van harte niet een airfryer, maar we weten dat jullie graag gaan eten. En misschien gaan jullie nu tijd hebben, dus we met jullie tweetjes gaan eten in de manger. Goed? Dank u wel. Dag, bedankt. Tot gauw. Tot en tot. Dankjewel, Donny van den Kamp, Carmen Kamp. Ik zie in de coulissen dat er ongeveer klaar is, maar er is één bepaalde speler die zeker klaar moet zijn, maar die zie ik ook wel staan. Dus ik denk dat we ongeveer zijn. Nog niet, dus ik kan nog een beetje doorbabbelen. Tot spijt van wie benijd. Die is nog niet klaar. Gaan we zetten. Voilà. Corja had een boek bij. Dan weet je nog, Billy Elliot. Ik heb daar het voorgelezen, nu heb ik geen boek bij. Het zal wat moeilijker worden dus. Maar het licht gaat toch al uit. Dat is een goed teken. Ik hoop dat Dimi dan toch binnen een kwartier klaar is. Ja. Voor de rest kan ik nog vertellen dat er volgend jaar weer een showcase is. Maar het zal niet in deze zaal zijn, dat mag ik ook al verklappen, omdat ze niet vrij is. Ja, we vinden het ook jammer, maar goed, we hebben al een andere zaal, dat gaan we nog niet laten weten. We zullen dat wel op tijd horen. Maar wat we nu gaan brengen, wil ik toch nog even duiden, dat is de grootste uitdaging die we gehad hebben. De kostuums maken, dat was één, maar ze dan ook nog juist casten, dat wil zeggen de juiste kostuums bij de juiste personen brengen, dat was wat moeilijker. De rest van het verhaal ga ik volgend jaar vertellen, want je hoort dat ze klaar zijn. En jullie allemaal, dank jullie aandacht.